welkom bij Scheldemondig. Mijn naam is Jan Rubbens, presentator en wij nodigen mensen uit met passie. En deze keer passie voor de streek, passie voor de mensen, passie voor foto's. Met wie heb ik het genoegen? Peter Verdurmen. Ja, Peter, vertel, waar ben je geboren? Oostburg. Oostburg. Ziekenhuis. Ziekenhuis in Oostburg geboren. Zoals zoveel West-Vlamingen, maar mijn wieg stond in Aardenburg. Ah. Op het Beatrixplein. Oké. En dat bestaat niet meer. Oh, en wat is Dat waren noodwoningen. En wat is er nou van de plaats gekomen? Volgens mij lopen de paarden in dat wijtje. Nou, ik heb wel meer interviews met paarden en zo natuurlijk. Maar je hebt in Aardenburg op school gezeten? Nee, ja, eventjes, een paar maanden. Maar toen, mijn vader zat bij de douane. Ah. En de smokkelarij, die hield op in de jaren 50. Ja, hè, dat was in ieder geval een stuk minder. Dus mijn vader ging aan de belasting. Oh. En toen zijn wij met het hele gezin zijn we toen naar IJsendijk verhuisd. En daar woon ik nog. En daar heb je de lagere school gedaan? Ja. Basisschool? Jongensschool nog zelfs. Dat was apart, jongens en meisjes? Ja, Ja. katholiek dorp, hè. Ja. Dus hetzelfde als in Brabant, hè? Ja. Dus wat dat betreft kunnen we elkaar een hand geven. Ja, zeker. En waar ben je naar de lagere school genoemd? Dan ben ik naar de HBS gegaan. In? Hier in Oostburg. Oh. Sint-Eloy. Sint-Eloy. En dat is nou... En ik heb ook inderdaad de school afgemaakt. Oh. Ik ben een van de laatste HBS'ers van Nederland zelfs. Oké. ABS A of B? B. Ik ben eigenlijk ja, toch wel een beetje een... ik heb geen wiskundeknobbel. Maar wel, ik vind exacte vakken vind ik wel interessant. Dus je hebt ook heel goed analytisch leren denken. Ja, en ook gewoon planmatig, maar ook zeker in je fotografie, zeker in het begin, hè, toen was het nog allemaal met chemische middelen. Zuur, basis, dat was allemaal ja, gesneden koek toen ik de opleiding voor de fotovaksel heb gevolgd. En waar heb je die gevolgd? In Amersfoort was dat. Oh joh, en ben je toen intern gegaan in Amersfoort? Nee, of was het Apeldoorn? Dat maakt niet uit, het is in maar ieder geval... het is een heel tijd iets met geleden. een A. Het is iets met een A, ja. Ja. Klopt. Zeg, en wat heb je daar echt geleerd waar je nou nog gebruikt? Behalve het analytisch denken heb je natuurlijk... ik heb dingen geleerd die ik niet moet doen. Dat je uit moet kijken voor wit. Dat was ik had voor mijn eindexamen maakte ik een reportage op een weekmarkt. En dan heb je met zon witte kramen en daaronder zijn de mensen donker. Ah. Dus dan is het contrast veel te hoog. Ja. En het contrast is toch altijd een... ja, er moet op een bepaald moment moet er een soort evenwicht in zitten. Ja. En ik heb, ja, dat is wel goed gekomen, maar dat was toch best wel een spannende opdracht. Ja, en dat heb ik toen geleerd van, dat moet ik niet, daar moet ik echt mee uitkijken met wit. Want je kon alleen maar mee zwart-wit. Toen was het alleen nog zwart-wit en je ontwikkelde zelf, hè. Ja. In de donkere kamer. Hoeveel jaar was het toen zo'n opleiding? Was dat 1 jaar, 2 jaar? 2 jaar. Er was ook nog een langere opleiding, maar ik heb een 2-jarige reportageopleiding gedaan. Oké. En dan was je intern en toen ben je gelijk... Nee. Dat was gewoon... toen werkte ik al bij de krant. En welke krant was het? Dat was toen... ik ben begonnen als freelancer bij de PZC. Oh. Maar hoe ging je dan iedere dag dan naar school? Nee, dat was gewoon veel thuisstuderen. En dan een aantal praktijkdagen en een aantal lesdagen per seizoen eigenlijk. Oké. Dus het was vooral veel zelf doen. Ja, dat wou ik zeggen. En daar is jouw zelfstandigheid nog meer geworden, want jij bent heel zelfstandig. Ja, maar je moet ook gewoon, juist met zo'n opleiding word je erg gestimuleerd om zelfstandig opdracht te doen, om niet te veel afhankelijk te zijn van anderen, want anders dan red je het niet op zo'n opleiding. Nee. Maar ook niet in Zuid-Vlaanderen, want dan moet je alleen op pad en zo. Want mijn ervaring is, 40 jaar geleden kwam ik hier wonen. Zuid-Vlaams Advertentieblad. Dus, dan zei mevrouw, Jan, dit gaan we in het weekend doen met onze kinderen, want dat stond er allemaal in. Ja. En ook, dankjewel, toen ik met Scheldemondig begon, ik pluisde de advertentieblad uit. Peter, die schreef daarover. Ja, het advertentieblad is natuurlijk een blad wat veel gelezen wordt. En de agenda en wat er te doen is in de streek is voor veel lezers toch heel belangrijk. Ja. Want waar vind je het? Ja. Dus ik heb heel veel nieuwe mensen, sinds 18 jaar begeleid, dat ze hier kwamen wonen. Zuid-Vlaams Advertentieblad. Genoeg erover. Ja. We gaan nu
beginnen waar ik jou voor uitgenodigd heb. En waar heb ik jou voor uitgenodigd? Dit. COVID-23. Ja, vertel. Hoe ben je zo toegekomen om COVID-23 te doen? Nou, het is zo natuurlijk dat iedereen overviel, iedereen werd overvallen door COVID. De berichten kwamen januari, februari kwamen uit China. Dat was een enge ziekte. De mensen, dat was in 2020, hè? Begin 2020. En ze zouden daar een ernstige longontsteking en er waren ook al sterfgevallen. Maar ja, iedereen dacht van, dat is een ver van onze bedshow. Tussen aanhalingstekens, want het is heel erg. Maar naarmate de maanden en de weken vorderden, en het was carnaval hier ook geweest, en het eerste geval was in Nederland, werd wel duidelijk dat het dat het een ernstige zaak was. En toen, ja, ik heb altijd wel een gevoel voor verhalen, bijzondere verhalen. En ik had ook al heel snel in de gaten van, dit is een once in a lifetime verhaal, een pandemie. En ik denk, kan ik daar visueel iets mee? Ik ben fotograaf, ik ben inmiddels gepensioneerd, dus ik heb meer tijd. Nou, wat kan ik ermee? En toen ben ik eigenlijk bij toeval, kwam ik op het idee om de kapsters in IJsendijk te portretteren. Want die zaten nogal te handelsen met de mondkapjes. Ze vonden het allemaal niet zo prettig, maar ja, een contactberoep, ben je verplicht. En zo van de een naar de ander volgde in de portretserie. Ja. Uiteindelijk heb ik daar 1,5 jaar aan gewerkt. Serieus? Ja. En nou komt het boek uit. Ja. En je hebt een aantal foto's geselecteerd. Klopt. Zullen we eerst de eerste foto's even ik ben benieuwd. Kijk. Café het Krikje. Nou, dat is een... maar even, want het wordt over heel de wereld bekeken. Ja. Het Krikje, waar is dat? Het Krikje is in Dwarfplaten, oftewel Hoofdplaat. Ja. Maar het is een volkscafé en heel erg bekend bij de lokale bevolking, maar ook daarbuiten. Ja. Het is een klein café en dat heeft de mevrouw die daar, de eigenaresse, heeft dat toch wel apart gespeeld. Ja. Maar ze had maar 8, ze kon op 1,5 meter maar 8 mensen zetten en daar kan je echt, dat is gewoon niet te doen. En jij wilt dat tot uitdrukking brengen, voor heel de wereld, zou ik maar zeggen, wat die mevrouw meegemaakt heeft toen het... Ja, want ik heb dus inderdaad iedereen geïnterviewd. En ik heb dan in het boek gewoon citaten, quotes gehaald, die tekenend waren. Dus ja. Bij haar gaat het echt over dat je 8 personen maar binnen kan zetten op 1,5 meter. En dat niet te doen is om dan een café open te houden. Ja. Dus het is 1,5 jaar is ze dicht geweest. Maar we denken wat dat voor de inwoners van Hoogplaat bewerkstelligd heeft. Want die hadden dan natuurlijk... Die waren een loopje kwijt. Ja. Ja, natuurlijk. Dat is, maar dat geldt voor iedereen. Het was zo'n rare tijd en we moesten ons allemaal aanpassen. En dat zie je ook in de andere gesprekken die ik met de andere geïnterviewden gehad heb. Het heeft ons... het was eigenlijk een soort vreemde droom, een soort nachtmerrie of zo waar we in terecht kwamen. Maar hij was wel echt. Maar ik heb jouw boek al doorgenomen. Je had het zelfs over een oorlog. Ja, ik heb in mijn inleiding natuurlijk gezegd, maar het is natuurlijk een oorlog van een heel andere orde. Ja. Mensen verleken het met de oorlog, maar het is natuurlijk, en we werden beperkt. Maar ja, wat is de beperking? In de oorlog zaten mensen echt in de schuilkelder hier in Zeeuws-Vlaanderen. En dan was er echt, laten we zeggen, direct gevaar voor eigen leven. Ja. Nu was het toch gewoon, het gevaar was er en je kon eraan overlijden, maar op een bepaald moment werd er ook gevaccineerd. Dus je kon toch meer, het is geen oorlog, maar het was een ander soort oorlog. Ja. Ja. Wat ook voor ons heel bijzonder was. Dus eigenlijk, dit is het symbool voor de horeca, wat ze allemaal meegemaakt hebben. Ja. Daar heb jij een foto van gemaakt, daar heb je goed ik heb ook nog een andere mevrouw in Sint-Kruis. Die heb ik ook nog. Nee, dat is niet deze mevrouw hoor. Maar die hebben ook van de horeca? Ook van de horeca. En die is ook best bekend in de streek. En die had precies hetzelfde. Dus veel horeca-mensen zullen hetzelfde verhaal kunnen vertellen. En heb je dan ook grote horeca-ondernemingen, personen van ondervraagd of gesproken? Nee, het is eigenlijk... Ik heb het wel op lokaal niveau. Ah ja. Dus niet... Dus niet ik wilde ook geen diepe analyse van
wat er misgegaan is of wat er goed gegaan is. Het was echt het is een persoonlijke zoektocht naar mensen en hun verhalen. Oké. Zo moet je het zien. Zullen we overgaan naar de tweede dan? Ik vind het prima. Ja, kijk. De Nou, zorg. dat is dus de zorg, hè, en de werkers in de zorg. Ja, die hebben het natuurlijk ook gewoon flink voor de kiezer gehad. Hè, deze mevrouw die werkt in Emmaus, in IJsendijken. Dat was ook het eerste, laten we zeggen, woonzorgcentrum dat getroffen werd door corona. Deze mevrouw moest, om zo weinig mogelijk contact te hebben met de buitenwereld, moest ze van 8 uur naar 12 uur gaan werken per dag. Dat heeft ze allemaal verteld. En dus ja, en ik heb ook IC-verpleegkundigen gesproken voor het boek en geportretteerd. Ja, zo heeft iedereen zijn eigen verhaal. Hè? En toen was natuurlijk, ze waren de helden. Ze zijn het nog. Ja. Maar dat is weer een beetje uit beeld, hè? Ja. In het begin voelde iedereen wel, ze klapte voor de mensen in de zorg. Maar daarna is het toch een beetje weggeëpt. Ja, en misschien is dat ook wel... Ja, het leven hernam zich gewoon weer zijn gewone gang, hè? Na 2 jaar was je er ook weer aan gewend. Ja. Maar petje af voor de mensen toen, maar ook nu nog, hoor. Zeker te weten. Want dan liggen er nog steeds in het ziekenhuis en ze moeten nog steeds oppassen. Ja. En ze moeten nog steeds alle beschermende kleding aan, dus petje af. Ja. Oké. Nou, de scholen, die hebben natuurlijk ook nog. Ja. Want die hebben ook heel wat meegemaakt? Die hebben absoluut veel meegemaakt en dan ook plots. De meneer, dat is een docent van het Zwin College hier in Oostburg. Die vertelt ook in het boek over het moment dat Rutte aankondigt dat de scholen dichtgaan. En dat er online lesgegeven moet worden. En dat op maandag komen al die docenten bij elkaar in de aula. En die gaan ineens op 1,5 meter zitten van elkaar. En die zegt van, dat is toch wel gewoon dat is heel onwerkelijk. Dus dat gevoel van onwerkelijkheid, dat komt ook steeds in die gesprekken terug. Mensen geloven het zelf soms. Nee. Maar die moeten wel met, hoe zit er op Zwin College, 1200? Nee. Ja, nee, ik denk, ik weet niet. 1000, maakt niet uit, maar in ieder geval... genoeg. Ik bedoel, genoeg als docenten komen, want ik voel het helemaal aan, die moeten dan wel gaan zeggen, straks komen die leerlingen komen wel of komen niet. Ja, maar ook gewoon, het is toch een rare tijd dat het schriftelijk niet afgenomen is. Oh, ja. Het is niet zo dat mensen hun VWO of HAVO-diploma zomaar kregen, maar toch, het was een hele rare, vreemde tijd. Ja. Dus de docent die maakt heel wat mee om die leerlingen zo goed mogelijk te begeleiden. Ik denk echt, ook weer petje af, ze hebben echt hun best gedaan om de leerlingen erdoor te slepen. Ja. Goed, nou, wil je daar nog iets meer over het onderwijs vertellen? Ik dacht het niet, hè? Nee. Je kan er heel lang over vertellen. Nee, maar in de gesprekken, bijvoorbeeld, dat is misschien nog wel leuk, kwam het ook, we spraken ook over andere zaken. Dus deze meneer die ik dan interviewde, die vertelde ook van dat Zeeuws-Vlaanderen weer een beetje eruit zag, zoals in de jaren 60. Toeristen waren weg. Ja. Als je aan het strand wandelde of op de duinen, kwam je alleen maar streekgenoten tegen. Ja. En dat ervaarde die wel als heel bijzonder. Ja. Dus. Helemaal goed. Nou, we hebben natuurlijk ook nog corona met de grenzen, hè? En dat is de volgende, hè? Ja, deze foto is in de buurt van IJsendijken gemaakt. De Vlamingen die hadden de grenzen afgesloten. Dat kan je natuurlijk wel afsluiten. Het was niet hermetisch. Maar het was wel duidelijk, als je de grens overging, kon je toch een fikse boete krijgen. Ja. Als je geen papier had dat je daar om beroepshalve of vanwege familieomstandigheden moest zijn. Ja. En dit echtpaar, dat trof ik bij toeval aan. En die meneer die fotografeert zijn echtgenote. En dat geeft dan weer mijn foto wat extra's. Je kan ook alleen die afzetting fotograferen, maar dat is wat levenloos. Ik zoek altijd in mijn werk de mens. Want dit is natuurlijk voor het nageslacht uniek, hè? Ja, dit komt niet meer terug. Dat bedoel ik. Je kan het alleen nog als film, hè? Als een soort filmset. Maar echt, dan komt het niet meer terug. En zo zitten er een aantal foto's in mijn boek dat ik gewoon weet van, die komen niet meer terug. Nee. Maar kun je misschien nog een verhaal vertellen waar jij persoonlijk meegemaakt hebt met, of gehoord hebt, want jij spreekt natuurlijk zoveel mensen, tussen Nederland en België toen? Ik heb wel een verhaal gehoord van dat mensen gewoon heel moeilijk moesten doen. Dat er
dat er bijvoorbeeld families die elkaar niet konden bezoeken of onze generatie die heeft nooit een beperking meegemaakt. En dat werden we nu echt mee geconfronteerd, dat we letterlijk tegen grenzen aanliepen. En op zich is dat misschien ook wel een leerzame ervaring. Ja. Want ik denk ook dat wat dat betreft corona ons ook wel een aantal zaken geleerd heeft, denk ik. Ja, want ik ons wat nederiger gemaakt heeft. Ja, want ik stel ook wel eens, wij zijn de eerste generatie in Nederland die in Nederland geen oorlog meegemaakt hebben. Klopt. Onze ouders, in 1913, 5 jaar in 1918, toen de Tweede Wereldoorlog. En wij zijn de generatie die... Van na de oorlog. Van na de oorlog. Maar we kennen wel de verhalen van de oorlog natuurlijk. Ja, zeker te weten. En nog, hè? Ja. Ja. Van mensen die in de echt wel op leeftijd zijn en die kunnen daar nog heel erg goed over vertellen. Ja. Goed, we gaan naar de volgende foto. En dat is ook een hele mooie. Dat is namelijk, vertel maar. Een huisarts in Oostburg. Ja. En deze meneer die vertelt mij onder andere dat West-Vlaanderen toch wel min of meer, ik zou niet zeggen ontsnapt is, maar toch wel, het komt er toch wel in de buurt aan de eerste golf. En daar noemde hij ook een paar redenen voor. Want hij zegt, Zeeuws-Vlaanderen heeft slecht openbaar vervoer. En dat is natuurlijk niet leuk voor mensen die de bus nodig hebben. Maar het betekent wel dat er weinig mensen in de bus zaten. Want die bus die rijdt weinig of niet. En hij zegt, veel Zeeuws-Vlamingen die hebben ook een eigen woning met een tuintje. Dus die contacten die waren wat minder intensief met elkaar. Waardoor bijvoorbeeld ook het coronacentrum, de huisartsen hadden een coronacentrum ingericht in Oostburg. Maar dat is na verloop van tijd gewoon weer gesloten. Ja, omdat er gewoon te weinig mensen kwamen. Ja. Well, dus in corona... Wat dat betreft kan het ook een voordeel zijn dat je in een dunbevolkte streek woont. Ja, en ook met de grenzen die dus met België afgesloten zijn. Klopt. Hebben we natuurlijk de Westerschelde. Ja. Kijk, als jij in de Randstad woont en er zit overal 100 kilometer eromheen, ja, het wordt van alle kanten. Ja, maar goed, dat is ook, de bevolkingsdichtheid is veel groter, hè. Ja. Dus hier wonen, hoeveel inwoners heeft West-Vlaanderen? 23.000, 24.000? Nou, de gemeente Sluis die heeft er ongeveer 24.000. Ja. Hulst iets meer, 27.000. En totaal is 100.000. Ja. Dus per oppervlakte-eenheid per inwoner zit je natuurlijk, net als in Noord-Groningen, zit je natuurlijk perfect wat betreft... Voor corona wel. Ja, dat bedoel ik. Maar qua voorzieningen is het soms goed, wel maar we hebben het over de voordelen, maar ten opzichte van dichtbevolkte Ja, maar voor gebieden. corona was het absoluut een plus. Maar er zijn natuurlijk ook mensen die zijn door een omstandigheid dat ze bijvoorbeeld in een rolstoel rijden. En dat is de volgende. Ja. En dit is in Sluis gemaakt tijdens een lockdown. En Sluis was desolaat. Ik kan het niet anders omschrijven. Het was gewoon een desolate sfeer. Wie op zondagmiddag tijdens de lockdown in Sluis was, die herkende het absoluut niet meer. Niemand op straat. Het was gewoon het was desolaat. Dat is het goede woord. Ja. Uitgestorven. Ja. En dat heb jij vastgelegd in... Ja, er is niemand te zien. Nee. En dat is wel... die beelden die blijven je wel bij. Ja. Die beelden blijven je wel bij. Ja. Ja, want jij denkt ook veel in beelden, hè? Ja, zeker. Maar ook gewoon kansen pakken en erop afgaan, hè? Ja. Terwijl iedereen lekker achter de kachel zit, stap ik in mijn auto en ik denk van, wie weet kan ik wel een bijzondere plaat maken. Ja. En dat tekent jou? Ja. Ja. Wat dat betreft ben ik wel iemand die, zoals ze tegenwoordig zeggen, ervoor gaat. Ja. Echt veel tijd en energie in stoppen. Ja. 2 jaar aan iets werken waar je echt nog niet weet of het wat wordt. Maar er toch in geloven en dat is wel tekenend voor mij, denk ik. Ja, prachtig. Nou, dan gaan we eventjes over op een ander onderwerp. Ja, Peter, het mag wel, het mag wel. Ja, want, het is natuurlijk, noem ik pre-corona. Ik heb samen met Theo Jordans, een bekend kunstschilder, en Thijs van Bracht, een dichter, hebben we Celsius Regeert opgezet. Ja. Hebben er ook een jaar, denk ik, ruim een jaar aan gewerkt. Dat waren 4 deeltentoonstellingen, een beetje op de seizoenen. Dus elk seizoen ben ik in beeld gaan brengen, hè, mijn beeld.
En dit was dan een beeld uit de zomerperiode, de kermis in Sinterkruis. Ah, ja. En het comité deelde ijsjes uit aan de kinderen. Het was natuurlijk een kleine dorpskermis en het was met ringrijden en het was gewoon heel gezellig. En ja, die kinderen die stralen gewoon. Hè. Ja. En het gevoel wat die kinderen voelen is hierin geprojecteerd. Ja, die hebben het gewoon, die maken lol. Hè? Gewoon een simpel ijsje en meer is niet nodig voor het kermisgevoel. Want ja, de attracties staan er natuurlijk niet. Maar denken wij dan niet allebei terug in onze jeugd, hoe dat was? Nou, ik moet eerlijk zeggen, ik kom uit Petit Paris. Dat is natuurlijk dat is het, ja, ik wil niet zeggen het kermisdorp, maar de Pinksterkermis is wel wereldberoemd in Zuid-Vlaanderen. Ja. Dus ik ben eigenlijk opgegroeid toch wel, daar keken we ook naar uit, van voor de rest was er een heel jaar was er niks. Nee. Maar die kermis, dat was gewoon, dat was het hoogtepunt van het jaar. Ja, prima. Nou, heel veel mensen die zitten te kijken, die zullen er echt van genieten, ja. Nou, dit is wel heel bijzonder. Inderdaad een bijzondere Je man. houdt ook wel van humor, hè? Ja, want het is gewoon zo. Ik was een paar jaar geleden dat was bij de visserijfeest. Dan heb je een prachtige rommelmarkt op zaterdagmorgen. En ineens zag ik een man. Ik denk van, hè? Wat heeft hij op zijn kop? En toen bleek hij een mand. En wat is nou de reden? Die man had zoveel gekocht. En ook die mand, maar dat kon hij niet meer in zijn handen houden. Dus die zet die mand op zijn kop. En ik denk, ja, die zet hem meteen af. Nee, die liep ongeveer 1,5 minuut liep die over die rommelmarkt met dat ding. En ik heb hem ook 1,5 minuut gevolgd. En je ziet ook die mevrouw ernaast, die let daar helemaal niet op. Nee. Dus het is gewoon heel vreemd, maar wel leuk. Heel basic. Ja, heel basic, maar ik zag het en ik denk, dat laat ik niet schieten. Geweldig. Ja. Nou, dit is weer een heel andere foto met de sfeer van... Ja, dat is een beetje de najaarssfeer, hè. Ja. Die heb ik in een strandpaviljoen bij Groede gemaakt. Beach House? Beach House 25 dacht ik dat het was. Ja. Als ik het goed het cijfer goed heb. Maar ook weer een beetje dat... Er zitten 2 mensen... Duidelijk hebben ze niks met elkaar te maken, want ze zouden anders aan hetzelfde tafeltje zitten. De zon valt binnen in stralen. Hè. Het is echt al een beetje zo deze periode. En ja, dan zie ik gewoon ik zie die stralen, ik zie die mensen zitten en ik maak de plaat. Ja, bijzonder. En daar wacht ik niet lang op. Nee. Toeslaan als het moment daar is. Maar misschien ben je wel een halve dag onderweg. Nou, voor deze plaat viel het wel mee hoor. Maar sommige foto's maak je in seconden en soms ben je ergens lang aan bezig en komt het er toch niet uit. Ja. En zo heb je dan meer jaargetijden gedaan, want de volgende foto's is... dat is... zandstralen of zo? Zandstralen op het strand bij Groede. En ja, ik gun het die mensen niet, maar ja, aan de andere kant is het toch ook wel een mooi moment. En dan is het ook gewoon van, kan ik het eruit krijgen? Hè? Die mensen kijken mij niet aan, hè? Want ze moesten zich echt beschermen. En dan denk ik van... En ik zag natuurlijk dat moment en dan kan ik het er ook visueel uitkrijgen. Ziet iedereen dat ze gezandstraald worden. Ja. En ja, goed, als je van het strand wil genieten, dat doen veel West-Vlamingen ook. Die komen niet alleen in de zomer, die komen ook in de winter. Dat het stil is, dat waait, dat ruig is en dat is daar wel een voorbeeld van. Maar ik zie dat jij vaak op pad geweest bent en dat je zelf ook vaak gezandstraald bent. Ja, maar ja, je moet wel voor je camera opletten, dat er niet te veel zand in komt. Maar voor de rest ben ik niet zo flauw hoor. Ja. Zeg, we gaan besluiten met vuurwerk. Ja, de hoofdplaten nog eens. Oh, ja. In hoofdplaat is het zo dat de vieren ze om de 5 jaar vieren ze feest. En volgend jaar hebben ze hoofdplaat 245. Dan bestaat het dorp 245 jaar. En dit is gemaakt bij hoofdplaat 240. Oké. En daar hoort natuurlijk vuurwerk bij. Ja. En ja, het is een vuurwerk van nu met gsm's. Dus ik zag het en ik denk van ja, die gsm's die... Kijk, dan zoek ik altijd, doe ik een stapje achteruit en maak niet alleen dat mooie vuurwerk, maar dan zoek ik ook die mensen die daarbij zijn. Dat is toch wel een beetje kenmerkend voor mijn manier van fotograferen. Dus we sluiten eigenlijk met vuurwerk, maar ik wil natuurlijk eventjes COVID-23, want je gaat een tentoonstelling doen, hè? Ja, op dit moment heb ik een tentoonstelling in het Ledeltheater. Die is afgelopen zaterdag geopend en die loopt 6 weken. En Sinterklaas zou hem nog kunnen zien. Oh. Want 6 december stopt die. Nee, 1 december, sorry. 1 december. Nee, de volgende. En even voor de kijkers, wanneer start die? Die is nu gestart inmiddels, ja, 15 oktober. En die loopt tot
met 1 december. Dus 15 oktober, 1 december. 1 december Maar 2022. Maar dan volgt er nog een andere. Want het is een reizende tentoonstelling. En dan 7 december, daar was ik even mis mee. 7 december tot half januari, ook weer 6 weken, is die in de nieuwe bibliotheek in Terneuzen te Is zien. waar? Ja. Dus die Terneuzenaren kunnen ook allemaal kijken. Ja, natuurlijk. En daarna zal dit, misschien springt hij wel eens aan de overkant. Ik denk dat het aan de ene kant is het iets wat heel herkenbaar is. Maar ook herkenbaar is deze serie voor mensen die niet in Zeeland wonen of daarbuiten. Want het is toch een vrij universeel verhaal. Het is tenslotte een pandemie, hè? Ja, maar er zijn heel veel mensen die zijn hier geboren en die zien dat nou op het scherm. Die denken, oh ja, oh ja. Maar even, hoe komen ze nou die verhalen te weten op die tentoonstelling? Nou, het is zo, ik heb hier nog geluidsfragmenten. Oh. Dus er zijn, als je een gsm meeneemt, dan kan je via de QR-code een aantal fragmenten horen. En voor de rest is natuurlijk gewoon het boek natuurlijk, hè. Ja. Dat is te koop. En waar kunnen ze dat bekomen? Nou, ze kunnen dat bestellen via de bekende online webshops zoals Bol en ook via de boekhandel. Oh, en bij jou kunnen ze een seintje geven? Ja. Of Allemaal mogelijk. Allemaal mogelijk. Allemaal mogelijk. Alle wegen rijden naar Rome. Zo is dat. Zullen we het aan bij laten? Ja. Dat gaan we doen. Peter, Oké. we gaan de kijkers bedanken. Nou, beste kijkers, Peter Verdurmen. Wie kent hem niet? Peter kent alle padjes in heel Zuid-Vlaanderen. Ja, geweldig. Nou, goed dat je er geweest bent, jongen, want ik heb al jaren achter je aangezeten. Proost.